We doen mee met de camperreis van de NKC. Griekenland op je gemak. En we zitten op de 5e camping die we bezoeken, camping Alfios in de Peloponnesos. Vlakbij Olympia, de geboorteplaats van de antieke Olympische Spelen. En de camping ligt boven op een heuvel en het gaat heel steil naar beneden. Onze grote leidraad van deze NKC-reis is de app TripPlans. Die geeft aan wat we vandaag gaan doen. En als je het zo leest, kennelijk gaan we eerst naar een honingboerderij en vanaf daar lopen we naar Olympia. Het is hartstikke heet. Het gaat heel steil naar beneden en daarom wordt er ook aangeraden om straks als we teruggaan met de taxi te gaan. Hier zijn we bij Clio's Honey Farm, de honingboerderij van Clio. Ja. We zitten hier bij Clio, het bijenvrouwtje. We zijn vanuit de camperplaats 2 kilometer naar beneden gelopen. Behoorlijke pittige hitte. En we zitten hier nu en we krijgen iets van de Griekse gastvrijheid. Een lepeltje met een zoetigheid. En dit heeft Clio zelf gemaakt. En het is gemaakt van kweepeer. Ga dus even proeven. En het smaakt naar bier. Lekker joh. Clio kan heel boeiend vertellen over haar bijen en hoe het bijenvolk leeft. En daarna verzorgt haar moeder de lunch. Erg lekker, erg gezellig. En dan wandelen we naar Olympia. De oude plek van vroeger waar de Olympische Spelen zijn begonnen. Ze hebben daar van alles opgegraven. Dit is de oppergod Zeus. De eerste Olympische Spelen werden gehouden in het jaar 776 voor Christus. Het is echt indrukwekkend. We lopen naar het stadion waar de wedstrijden vroeger werden gehouden. Hier zie je een plaatje van Google Earth en je kunt rechtsboven zie je dat stadion, een baan van ruim 200 meter lengte. We hebben een Nederlandse gids, Saskia Alting. Ze werkt al ruim 16 jaar als gids in Olympia. 2.500 jaar oud. En het heeft een capaciteit van 45.000 mensen, alleen maar mannen. Er waren dus geen houten banken, geen stenen zetels. De enige stenen zetels die je daar kunt zien, waren voor de kamprechters. En daar tegenover zaten de officieel genodigden. 3 mannen van onze groep doen even voor hoe het er vroeger aan toe moest zijn gegaan. Clio finish, fotofinish, Hoe was je dag? Vermoeiend, maar wel mooi. Het was warm, hè? Enorm warm. Nou, je hebt hier een foto, ja, Olympia. Ja, die heb jij ook Waar de gekregen. eerste Olympische Spelen werden gehouden. Op de staat op de Ziga. Dat hebben ze allemaal kunnen opgraven. En wat ze allemaal opgegraven hebben, dat is een project, dat wil je niet weten. Lasso Polo. Maar geweldig mooi. Willy, tot nu toe zeer de moeite waard. Willy is onze assistent reisleider. De volgende dag gaan we met de taxi nog een keer naar beneden. En nu naar het plaatsje Druvo, vlakbij Olympia, net onderaan de berg. En er komen wel heel veel motoren aan. Maar voor de rest is er niet zo heel veel te beleven.
Geweldig. Oh ja, toch wel. Alsof je uit Mexico komt. Een echte Griek. Het is niet overdadig warm, het is een beetje bewolkt. We waren net beneden in het dorpje met de taxi daar naartoe. Het is heel steil. Het dorpje was niet druk. Mensen, de verkopers zaten gewoon buiten op straat te wachten totdat er toeristen binnenkwamen. Het waren natuurlijk klanten, waren alleen maar toeristen. Maar jouw hoedje en je hebt een topje gekocht, ik niks. Maar ja, en lekker op het terrasje gezeten en toen met Max Verstappen in de taxi weer terug naar de camping omhoog. Het was een rustige, maar mooie dag. 11 juni en het is tijd om deze camping te verlaten. We gaan weer verder in zuidelijke richting. We hoeven pas om 3 uur 's middags op camping Herodios te zijn, dus we hebben tijd zat. Iedereen is al weg. We zijn de laatste, denk ik. Maar ja, we moeten eerst onze kleinzoon even feliciteren natuurlijk, hè, via de videobellen. Maar we gaan eerst naar een Point of Interest, POI. Schildpadjes, dat weet ik. En water. Schijnt heel mooi te zijn, zeggen ze. En daarna gaan we helemaal naar het zuiden en dat is in Gialora. We zitten nu in Olympia. In Gialova. Gialova. Ja. Ja, mijn Griek is Nou, het is heel goed hoor. Maar we zijn klaar ervoor. Ik zet hem in de eerste. We gaan rijden. We gaan naar de warmwaterbronnen van Canyafas. Daar zou je schildpadjes kunnen zien. En we zijn niet de enige van onze club die hier naartoe gingen. En we zien natuurlijk ook zwerfhonden en ook geiten. Kom op jongens, kom op. En hier zou je dus schildpadden moeten zien. En ja hoor, behalve visjes zien we hier ook een aantal schildpadden. Kleintjes, iets grotere. Mooi om te zien. We rijden weer door en dan zien we een bordje Peristeria, archeologische plek. En daar gaan we heen. We hebben toch de tijd. Peristerias. Kom je daar naar bij? Ja, tussenstop zelf bedacht. Hele mooie weg hier naartoe. Landschappelijk enorm prachtig. Dus we gaan eens even binnenkijken. Ja. Ze hebben hier dus een paleis gevonden met woningen eromheen en graven in de vorm van een bijenkorf. Hier zie je zo'n graf in de vorm van een bijenkorf. En die waren niet bedoeld voor de gewone mensen, maar voor de lokale heersers. En dan rijden we weer verder naar het zuiden en we blijven steeds in de buurt van de zee. Een schitterende route. En dan komen we bij de camping Herodios, met allemaal plekken in de schaduw. Hier zie je onze route. Hier gaan we naar de schildpadjes kijken. We gaan weer door, steeds langs de kust. Hier komen we bij Peristeria en dan zo naar de camping. De camping die ligt aan de zee, eigenlijk aan een baai. Hier zie je die baai, de baai van Navarino. In ons volgende filmpje komen we daar uitgebreid over terug. Een baai met heel veel historie.
Hier zie je de camping. Mooie grote camping, winkeltje erbij, alles naar een hand. Zoals gezegd, de volgende dag maken we een boottocht door de baai. Maar dat zien we allemaal in ons volgende filmpje.